Mijn liefste, ik heb zoveel zin om met jou te trouwen. Voor ik jou ontmoette, mijn lieve schat, was ik zoekende. Misschien zelfs wel bij tijd en wijle een beetje verdwaald. Toen er opeens een berichtje was uit Rotterdam. Een onverwachte date, een gele jas, een dansende klaarhoven. Een vonk. En sindsdien ging het eigenlijk snel. Vanaf het moment dat ik jou heb leren kennen, heb ik me altijd thuis en altijd veilig gevoeld. We hebben zo toegeleefd naar deze dag en ik ben zo blij dat ik het vandaag met jou mag vieren. En samen met onze vrienden en met onze familie. Lieve Gert, met DT. Vanaf het begin af aan heb ik je mogen leren kennen als iemand met een fijne dosis humor. En leuke standaard grapjes waar ik toch steeds weer om moet lachen. Tegelijkertijd merkte ik ook direct dat jij op een hele prettige en liefdevolle manier naar anderen kijkt. Jij ziet altijd de potentie die iemand heeft, maar straalt tegelijkertijd ook het vertrouwen uit dat je zelf zijn altijd genoeg is. Je bent een inspiratie voor mij dat je dat gegeven echt voorleeft aan anderen. Er is dan ook niemand die ik zo vertrouw en waarbij ik me zo veilig voel als bij jou. Jij bent echt mijn thuis, waar we ook zijn, zelfs al is dat in Oldebroek. Ga met God en Hij zal met jullie zijn. Jullie nabij zijn op al jullie wegen, met zijn raad en troost en zegen. Ga met God en Hij zal met jullie zijn. Namens papa en mij. Ik zal mezelf dan ook niet gaan verbinden aan allerlei beloftes die ik toch niet kan houden over bloemetjes of ontbijtjes op bed of verschoonde kattenbakken, weet je, dat soort dingen. Maar wat ik wel zal doen is, ik zal je laten zien dat jij de allerbeste, de allerleukste en de allermooiste bent. Wat anderen of wat jij zelf ook zullen denken. Ik geloof ook niet dat het geluk is of toeval dat wij hier vandaag staan. Ik geloof dat het zegen is. Dames en heren, proost, de bruidspaar. En dan is nu dat wereldberoemde moment. Lieverd, ik hou heel veel van jou en voel me vereerd dat ik vanaf vandaag officieel jouw vrouw mag zijn.